Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Trade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben vandaag met meneer... helpt u me even. Desailly Chakachu. Desailly Chakachu. Ja. U hoort het, kijkers. Het is natuurlijk een naam die u heel moeilijk kan horen. Maar we zijn hier met deze jonge politicus. En hoe gaat het met u, meneer? Ja, het gaat goed. Het gaat vrij prima. En met jou? Het lukt wel. En ik ben blij dat u vandaag bent gekomen in de studio van Cultuur TV. Om ook met ons een gesprek te hebben. Nou, natuurlijk weten wij dat er heel veel problemen zijn momenteel in Suriname. En we naderen ook de verkiezingen. Ja. Als u als jonge politicus kijkt naar onze jeugd. Ik ga niet zeggen wat vindt u ervan, want we zitten op social media, zijn er wat verkeer. Maar persoonlijk, uw mening? Kijk, op dit moment, ik vind dat de jeugd heel veel kansen maakt. Want de jeugd gaat eigenlijk bepalen waar we nu naartoe gaan als politiek Suriname. En zij gaan ook bepalen waar er veranderingen gaan komen. Kijk, op dit moment, wanneer je aan politiek denkt, denk je ook aan veel oudere mannen, oudere vrouwen, weet je. En ik denk dat op dit moment de jongeren een veel grotere kans maken om hun meningen te kunnen geven. Kijk, tegenwoordig, als je een mening hebt over een bepaald onderwerp, kan je dat heel snel doen op Facebook. Weet je kan heel snel zetten wat je ervan vindt en dan komt er dan een gesprek met meerdere mensen. Dan kan je zelf aangeven van, nou, ik vind dit niet goed. Maar ik vind dat jongeren nu ook
extra hun kansen moeten pakken. Want tegenwoordig, om een bepaald beleid te veranderen, kan je dat ook doen via je socials. Kan je het gesprek al starten. Het gesprek start. Het gesprek gaat zelfs door naar de DNA. En vanuit daar komen dan weer nieuwe wetswijzigingen. Dus ik zeg, jongeren, we moeten nu eventjes laten zien wat we kunnen. Oké. Het is mooi gezegd natuurlijk, maar we hebben ook een deel van jongeren die het verkeerde pad opgaan. En het is nu eigenlijk te laat om ze eruit te trekken. Maar het kan wel gebeuren als we de juiste mensen hebben. Klopt. Denkt u dat door de komende verkiezing, maakt nou niet uit welke regering komt, maar denkt u dat dit probleem wel opgelost kan worden? Ja, kijk, alles start sowieso bij beleid. Er moet een goed beleid komen, ook voor jongeren. Kijk, jongeren, ja, we hebben een probleem met jongeren in het land. Er zijn jongeren die in problemen komen. Sommigen kiezen er niet voor. De een natuurlijk ook wel weer wel, maar we moeten proberen met z'n allen te kijken hoe wij een beleid kunnen vormen voor het land. En dan zeg maar ook wat past bij jongeren. En bij jongeren van 2025 die een beetje, hoe noem je dat, geïnspireerd kunnen raken voor het leven van ik kan een bepaalde diploma halen, ik kan een bepaalde huisvestiging krijgen, ik kan een bepaalde project aangaan en laten lukken. Ik kan ondernemer worden. Dus ik denk dat we beleid moeten zetten voor die jongeren, zodat ze progressie kunnen boeken voor zichzelf natuurlijk. Yes. En we hebben vaker gehoord dat regeringen komen en zeggen van alle jongeren 18 plus krijgen een stuk grond. Denkt u dat dat ook kan leiden tot het veranderen van het jeugd, hun mindset? Want als ze zien van ik krijg een stuk grond, ik kan dus dan mijn best doen op school of op het werk. Kijk, ik vind dat als je een belofte geeft, dat je daar ook aan moet houden. Kijk, persoonlijk, ik help heel veel mensen met vraagstukken. En het verschilt natuurlijk, de een is oud, de een is jong. En wat ik zelf merk is dat wij als mensen, we moeten proberen als land ook eigenlijk een soort verandering, drastische verandering toe te passen van op het moment dat we een jong persoon beloven dat ze een stuk land kunnen krijgen, dan zou je ook aan die belofte moeten houden. Kijk, ja, er gaat niet altijd, de een gaat krijgen en de ander niet, dat heb je natuurlijk ook altijd. Maar ik wil wel proberen dat wij meer een soort garantie kunnen geven aan jongeren. Kijk, voor mij als jong persoon die ook in de politiek een beetje rondrijdt, is het makkelijk om te praten. Maar ik ben wel eerlijk ermee van dat er wel heel veel verandering moet komen als het gaat om jongeren vooruit helpen. Als we ook kijken nu naar, als we even het politiek gedeelte binnendringen, zien we dat we verschillende politici hebben binnen het DNA. Maar hoe vindt u het gedrag van bepaalde? Kijk, u als jonge politicus, natuurlijk heeft u een doel voor het oog, voor de gemeenschap. Maar als u kijkt zelfs naar het DNA, we zien vaker gevechten, vaker discussies die zich leiden tot heel wat vreemde dingen. Wat is uw mening daaromtrent? Want eigenlijk kan je zeggen dat het jeugd wel een beetje afkijkt van deze mensen. Kijk, daar zeg je wel wat goed. Kijk, op het moment dat er discussies komen in het DNA, vind ik wel dat het een discussie moet leiden tot gezonde weerspiegeling in het land zelf. Op het moment dat dat niet gebeurt, is het natuurlijk jammer. Kijk, je kan, net als een ieder, je hebt een broer en een zus, je kan discussies voeren. Maar uiteindelijk woon je samen in een huis, moet je samen met elkaar omgaan. Samen ga je eten, samen ga je ook het huis schoonmaken. En ik vind dat dat ook wel het liefst is waar wij naartoe moeten werken. Is wel dat er natuurlijk, zeg maar qua spraak tussen DNA-leden moet het natuurlijk op een gezonde manier moet het kunnen van wij zeggen dit, jullie zeggen dat. Hoe komt het weer bij elkaar? Dus ik ben wel met je eens dat het wel veel netter kan. Want natuurlijk gaat een jong persoon, want laatst zag ik ook een video van een jonge jongetje. Volgens mij bij zijn moeder in zijn auto zat hij mee te zingen met een bepaald lied en dan ging hij dan ook schelden. Dat is niet zo netjes. Dat begrijp ik wel. Dus ik begrijp wel waar je vraag vandaan komt. Oké. En om verder te gaan,
Wanneer bent u eigenlijk gestart met eigenlijk de politiek? Kijk, als je praat over politiek, ik ben wel altijd wel geïnteresseerd geweest in politiek. Bijvoorbeeld, altijd ben ik wel al scherp geweest over wat er gebeurt qua beleid, wat verandert er, wat moet er veranderen, wat kan er veranderen, want soms zijn er dingen die je gewoon niet kan veranderen. En dat is het lastige ervan. Kijk, met mijn diploma ook is het ook wel de richting waar ik op zou moeten. Maar als je een beetje ronddraait in de politiek is het altijd zo dat je op het moment dat je politiek echt beoefent, is het niet zoals je op tv ziet. Het is eigenlijk, politiek is net als je vriendengroep. Ene man is populair, de ander niet. De ander vraag je mee naar feestjes, de ander niet. Het is eigenlijk ongeveer zo. Alleen is het wel zo dat je moet zelf laten zien dat je een bepaald ding wilt. Kijk, jij hebt in je hoofd wat je wilt. En natuurlijk moet je dat ook wel doen in toevoeging van anderen in hun leven, dat hun leven ook verbeteren. Ja. Maar jij hebt ook je eigen ding wat je graag veranderd zou willen zien. Weet je, dan vanuit daar kan je verder toewerken naar meerdere problemen oplossen eigenlijk. Juist. En als we praten over problemen oplossen, u als jonge politicus, bent u al bezig uw movement te maken tussen de jongeren? Ja, toch wel op zich. Kijk, we zijn een groepsapp gestart, het heet Werkzoekende. Ik heb het ook op mijn online heb ik een Facebook page gemaakt met mijn naam en dan heb ik het daarin gezet. Heb ik wel gemerkt dat er veel mensen op die link klikken om te kijken van welke werken zijn er op dit moment beschikbaar. En dan soms zie ik vacatures en dan zet ik ze in de groepsapp, maar niet iedereen heeft tijd. Maar als je weet van, als ik in die groepsapp ga, zie ik standaard vacatures. Misschien voor mijn neef, misschien voor mijn tante, misschien voor mijn oom. Dus vanuit daar zo doe ik al wel mijn kleine bijdrage. Af en toe heb ik wel mensen met vraagstukken waar ik af en toe mee ondersteun. Kijk, het is wel eventjes bijbenen, want ik ben zelf ook ondernemer. Daarmee help ik ook mensen hoe ze zelf kunnen ondernemen en hoe ze zelf dingetjes kunnen doen. Dus ik doe wel kleine bijdragen. Ik moet niet komen doen alsof ik een grote bijdrage doe. Het is gewoon een bijdrage wat ik lever met werkzoekende groepsapp, zeg maar, op dit moment. Oké. En u bent vaak tussen jongeren. Ja. Heeft u misschien gehoord van overgrootste deel wat het meest bekendste probleem staat onder de jongeren? Ja, toch wel. Ik zou direct zeggen werk. Vandaar dat ik het ook direct werkzoekende heb gedaan. Ik zou zeggen werk en wat ik ook wel merk is scholing. Mensen, ik heb bijvoorbeeld een jonge dame, ze werkt misschien denkt ze niet dat ik aan haar heb gedacht, maar ik heb dat probleem wel in mijn hoofd. Ze werkt op dit moment op de markt en ze zegt altijd tegen me van, ik zoek fundering voor mijn opleiding. En kijk, weet je, sommige problemen ga je kunnen oplossen en sommige ook niet. En dat is het jammer. Op het moment dat je bepaalde problemen niet kan oplossen, dan lijkt het net alsof je alles niet kan oplossen. Maar dat gaat in principe om werk en om scholing. Mensen willen gewoon iets meer scholing hebben, betere kwaliteitsscholing en ook betere werk, betere voorwaarden. Kijk, jongeren gaan niet meer werken voor een loon wat ze in 2004 kregen. We zijn in 2025. Werkgevers moeten ook in verantwoordelijkheid nemen en betere voorwaarden geven als het gaat om... soms kan je een werknemer hebben, maar die woont helemaal bijvoorbeeld die persoon werkt in Noord. Maar hij woont helemaal op Parapassi, helemaal achterin. Dus dan moet je als werkgever ook kijken van wat zijn de oplossingen. Anders raak je ook weer een goede medewerker kwijt. Dus wat ik zou zeggen, werkgevers moeten ook proberen mee te gaan met de tijd. Want kijk, iemand dat geld nodig heeft, die gaat wel voor het klein beetje zelfs werken. Ook al weet hij dat hij te weinig verdient. En dat moet veranderen in het beleid van iedere werkgever, maar ook in het land moeten we even kijken waar de problematiek daar is. Want niet iedereen kan een bus betalen. Oké. We zitten in februari, eind, richting maart. Over een paar maanden naar verkiezing. Ja. En we hebben gezien dat verschillende partijen al zijn geweest om in te schrijven voor de verkiezingen. Ja. Alles maar een verkiezing is al spannend, want ze kunnen niet peilen wie eigenlijk zal winnen.
Maar hoe kijkt u naar deze verkiezingen? Kijk, wat ik tot nu toe heb opgemerkt is, er doen natuurlijk heel veel partijen mee. Aan de ene kant vind ik dat ook wel heel goed, want het is fijn dat Surinamers keuze hebben. Maar aan de ene kant denk ik ook van, partijen moeten ook komen met goede plannen. Weet je, je kan wel inschrijven als politieke partij, maar je moet ook komen met goede plannen, serieuze plannen, plannen die beleid kunnen voeren, vooral voor het gemeenschap. En ja, kijk, het enige wat ik tot nu toe zie, is veel bombardie. Ja. Weet je, is leuk met een brassband daar zo komen, maar kom eens met een goede brassband beleid voor het land. Waarmee iedereen denkt van wow, wat is daar aan de hand? Er gaat verandering komen. Als er geen verandering komt, kan je het zo gewoon niet inschrijven als politieke partij. Wat vindt u van... Kijk, Suriname is een klein land, maar we hebben meer dan 20 partijen. Klopt. Is het nodig? Want uiteraard zien we dat niet alle 20 de beste doen voor Suriname. Nee. Ook niet iets de grote, ook niet de kleine. Er wordt altijd een onderscheid gemaakt. Maar is het echt nodig dat we meer dan 20 partijen moeten hebben? Nou kijk, aan de ene kant, kijk, keuzes is altijd lekker. Als je naar een restaurant gaat, wil je ook keuzes hebben. Ja. Maar op het moment als je weet wat er op het menu staat, ben je ook niet meer enthousiast. Weet je, kijk, zoals je zegt, je hebt grote en kleine partijen. Je gaat altijd naar je lievelings naar een restaurant waar je graag eet. Je kijkt even op het menu. Je kijkt eventjes naar die andere gerechten, maar je neemt altijd hetzelfde. Weet je? Dus dat is hoe je het ook kan bekijken. Maar aan de ene kant zeg ik ook, als je als politieke partij meedoet aan de aankomende verkiezingen, kom AUB met een goed beleid. Kom niet om populair te spelen of popiopie te zijn omdat je een politieke partij hebt. Wat is een goed beleid volgens u? Want we zien dat de meesten zeggen van dit gaat gratis zijn of ik geef jullie dit. Maar uiteindelijk, we zien dat de maar back off. Dus wat denkt u dat een goed beleid zou zijn? Een goed beleid is een beleid dat werkt. Voor het volk. Ja. Een goed beleid is een beleid dat werkt voor het volk. Als een beleid niet werkt, dan is het geen goed beleid. Een beleid is ook iets wat functioneert binnen Suriname, binnen het volk, binnen iedereen van hey, dit werkt echt voor het land. We zijn nu echt aan het pushen met het beleid voeren. Kijk, ik ben opgegroeid onder niet zo heel veel verschillende beleidsvoeringen, maar het was toch wel duidelijk. Zelfs toen je zo was, was het duidelijk. Het is net als ouders dat je thuis hebt. Als je ouders hebt die een beetje laten zien wat je thuis moet uitvoeren. Hey, jij moet vandaag afwassen. Oké, elke vrijdag was ik af. En dat is denk ik ook iets wat het volk nodig heeft. Het volk heeft eigenlijk een leider nodig. Een leider die laat zien van hey, dit is waarvoor ik sta. Dit is wat ik wil dat wordt uitgevoerd. Je geeft het door aan eventueel DNA-leden, ministers, weet je. DNA-leden bepalen natuurlijk iets andere soorten zeg maar wetten. En ministers voeren het meer uit, zou ik dan zeggen. Maar ik zou zeggen, een leider hebben we wel echt nodig in het land. Jonge leiders, nieuwe leiders, frisse leiders. Leiders die laten zien eigenlijk van hey, Suriname gaat veranderen. Het is 2025. We zijn niet meer in 2002, 2004. No. Ja. Ik heb laatst iets vernomen van iemand die zei, als hij in Suriname komt, voelt hij alsof hij in tijd terug is gegaan. 300-400 jaar. Ik wil u vragen, ziet u dit als een compliment of ziet u het als een belediging? Ik zie het eigenlijk als allebei. Waarom zeg ik, kijk, het is iets positiefs. Kijk, je kijkt naar andere landen waar ze vooruit lopen in de tijd en het gaat daar ook niet helemaal lekker. En je kijkt naar Suriname waar ze zeggen van, waarom ook wel positief, kijk, wij laten andere landen voorop gaan met hun. Ze voeren hun beleid heel door, ze draaien het land heel goed of heel slecht. En wij kunnen daarvan leren. Kijk, wij kunnen zeggen van, we zien dat er in zo'n land bijvoorbeeld iets te veel iPads worden gebruikt. Misschien moeten we even rustig gaan doen met iPads in ons eigen land. Want we zien wat er gebeurt met bijvoorbeeld kinderen daar. Dus dan doen wij eventjes rustig aan. Aan de ene kant, kijk, wat Suriname maakt is ook
het land is, je kan ademen. Ja. Je kan ademen, je kan genieten van het land. Je kan genieten van het feit dat wij hier zijn en dat wij doen wat we kunnen doen voor het land. Maar ik denk dat wij, als het gaat omdat wij een beetje achterlopen, meer moeten afkijken bij andere landen. En dan zelf ons eigen ding doen voor Surinamers. Voor Surinamers. Simpel. Nou, als we kijken op de laatste tijd op social media, want Tori Desa, ik kies om mijn shares, krijg zoveel shares. Dat is de laatste investering van deze regering in pick-ups. Mooie pick-ups, upgraded voor de KPS. Vele mensen zeggen het is een lastinvestering, zomaar. Velen zeggen ze hebben dubbel betaald ervoor. Wat is uw mening? Want eigenlijk ook als je dat hierdoor kan je eigenlijk dus criminaliteit vrijer bestrijden. Want je hebt meer vervoer binnengehaald. Maar we hebben ook dan een probleem die komt bijkijken. Dus dat er vaker wordt gezegd dat we geen benzine hebben. Kijk, investeren in veiligheid is geen slechte investering. Je moet investeren in veiligheid. Alles begint ook bij veiligheid. Eigenlijk bij scholing, maar veiligheid. Je kan niet veilig, je kan niet bepaalde dingen uitvoeren als je je niet veilig voelt. We kunnen wel zeggen van een lasinvestering, maar ik denk dat een persoon thuis die een eigen huiswoning heeft, die behaalt ook de beste poorten. Je haalt de beste diefijzers, je haalt de beste camera's, je haalt eigenlijk de beste van de beste. Je probeert de beste van de beste te kopen. Ik zeg niet dat het per se zo is, maar je probeert het wel. En op dit moment, als wij zo goed kunnen investeren in de korpspolitie, denk ik van, waarom zouden we dat niet doen? Weet je, kijk, we moeten ons veilig voelen. Ik voel mij althans veiliger op het moment dat ik zie dat er wel wordt geïnvesteerd überhaupt in veiligheid. Want je hebt andere landen waar ze ook denken van, nou, we gaan gewoon met fietsen achter. Dus dat is ook weer zo'n dingetje. Oké. En heeft u natuurlijk verdere plannen, projecten die u wilt uitvoeren onder de jongeren en ook onder de Surinaamse bevolking? Kijk, op dit moment ben ik gewoon een beetje nog even aan het nadenken. Ik heb wel wat plannetjes, ik zie wel dingetjes wat jongeren me vragen. Kijk, ik denk dat ik gewoon, als ik bij mezelf moet beginnen, meer moet gewoon inspireren. Kijk, je kan wel zeggen van ik ga dit doen, ik ga dat doen. Maar met een plan, maar doe die beter. Laat je van jezelf je beste kant zien. Probeer even te kijken welke jongeren je nog kan inspireren om vooruit te komen. Kijk, ik heb voor het eerst net nu echt Facebook. Ik heb een pagina. Dus vanuit daar wil ik ook jongeren inspireren om ook een beetje dingetjes te gaan doen. Kijk, ik onderneem. Ik verkoop kippen op dit moment. En ik probeer natuurlijk jongeren zoveel mogelijk ook te laten zien van push jezelf. Want het is niet zo dat ik ben opgegroeid met intelligentie van kippen verkoop. Weet je, het is niet zo dat ik een lange traditie van familieleden heb die het ooit hebben gedaan. Ik heb wel die het ook erin zitten, maar je moet jezelf pushen. Ik denk dat jongeren elkaar gewoon moeten proberen te inspireren. Kijk, ik ken veel jongeren die mij ook inspireren, die mij ook laten zien van hey, next level, next level, next level. Dus ik probeer dat eigenlijk over te brengen. Kijk, ik ben nog lang niet waar ik wil zijn of waar ik probeer te zijn. Maar ik probeer wel jongeren daarmee ook binnen te halen en te helpen. En te kijken wat ik voor ze kan doen. En wat het beste kan zijn voor hun, zowel voor hun als voor de toekomst voor ze. Goed, meneer Desai. Ja. Heb ik het goed gesproken? Zeker. Ja. Dank u wel dat u bij Kulturo bent gekomen. Natuurlijk hoop ik dat u weer komt bij Kulturo. Zeker. Voor een nog luchtiger gesprek. Zeker, en, zeker. Ik wens u ook heel veel succes wat betreft uw onderneming en u als jonge politicus. Dankjewel. Zeker. Kijkers, Krishna Lakpat van Kulturo TV met meneer Desai in de studio. En ik wens u een fijne dag verder. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.
bribi nu srefi. Una de Westland man. Vaderland. Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. www.culturo.com for the generation then.